Hartelijk welkom bij Beleef Kerkrade televisie, Beleef Kerkrade televisie verstund voor de 25e maal voor u fertig voor een jubileumuitzending met een geweldig aantal gasten te vullen op te nemen. Dat is normaal immer bij u niet, dan moet maar blijven kijken. Dan ziet er vanzelf al weer kunnen verstund in de beerjaard van de brouwerij Rolduc. Daar zijn voor de hele middag te gast. Kom er ook maar eens kijken, zou ik zeggen, wanneer er eens een keer vrij tijd had. Veel spaß met de 25e uitzending van Beleef Kerkrade televisie. Als eerste gast natuurlijk staat, het gaat ook al de wethouder, zo'n Roland, wethouder, burgerparticipatie, zoals dat zo schön heet. En vanmiddag moeten over de omgevingsvisie en burgerparticipatie. En dat zijn natuurlijk best moeilijke begrippen, die wel ingeburgerd zijn, maar waar niet iedereen nu echt al van weet wat het is. Wat is nu burgerparticipatie? Ja, du sagst het gerade al, burgerparticipatie en omgevingsvisie, waar wenn ze dan een eng zin zegt, dan zouden jullie denken, want hier daarvoor. Ja, maar goed, Jans makkelijk, burgerparticipatie is gewoon het betrekken van de inwoners van Kerkrade bij het wel en wee van de stad. Ja? Ik bedoel, de kent als bestuurder hoe dat niet in een koers kunnen uitzetten, zonder dat ze van tevoren ook iets weten van wat wel de burger ermee. Ja. Ja? Dus het is eigenlijk niet nieuw. Nee. Maar nu in het kader van de omgevingsvisie had het meer aandacht en geven we uiteraard ook meer aandacht aan burgerparticipatie. Ja. Dan komen we zo op je omgevingsvisie en ook welke actie door men ontwikkeld is. Maar wie denkt me dat nu? Wie liet ze nou burgers echt zeg maar, mitdenken en mitdoen? Want uiteindelijk beslist de raad en het bestuur. Ja, het bestuur, wat gebeurt. Maar wie deed ze dat nu in de praktijk? Er zijn mogelijkheden voor hand adviesraden, de ouderenraad, de seniorenraad. Daar kunnen de lui kenbaar maken wat ze willen, eventueel. Ja. Ja. En dan krijgen we dat teruggekoppeld, voor hand regelmatig gaan we daar overleggen met. Maar we kunnen ook de lui oesnudigen, wanneer we met het van plan zijn, kunnen we de lui oesnudigen en zeggen, oké, kom naar ons, vertel uw mening erover. Ja, we gaan het een beetje in fases deel. Ja. En om te weten wie en wat. In het kader van de omgevingsvisie bijvoorbeeld, hebben we nu de lui alle een postkaartje geschikt. Ja, daar kunnen ze scannen en daar kunnen ze vragen beantwoorden van wie is de Kerkrade. Wat had er zelf over ideeën voor Kerkrade? Ja, want de omgevingsvisie is een visie op de omgeving. Ja, dan moet het zo breed mogelijk. Zo breed mogelijk. Dan moeten ze het eigenlijk zo zien. Ik geloof de mijnwet, dat wordt iets de wet die voor ons ooit handje had op het gebied van het regelen van wat in een stad gebeurt. Ja. En daarbij, wie ze die ontwikkeld hadden ze nog 350 nieuwe wetten erbij door. En nu is het dus zo dat ze zeggen, nou dat is eigenlijk te veel, vergunning omgevingsvisie maken, waarin dat we niet alleen in Kerkrade, maar ook in Parkstad en in Zuid-Limburg wisten wat kunnen we middels omgeving doen. Ja? En dan moeten ze natuurlijk ook weten van wie denken de lui. En dat is de woonomgeving en de natuurlijke omgeving. De natuurlijke omgeving. Ja, en vier doen dat hij in Kerkrade, vier doen dat in Limburg, maar dat je eigenlijk ook nog over de grens. Uiteraard. Ja. Kijk, en door dat stukje... Maar over de landsgrens? Of niet? Over de landsgrens, ja, ook over de landsgrens. Ja. Kijk, het is natuurlijk ook wichtig dat ze samen met die buren ook een koers bepalen wie en wat. En nu had de Kerkrade zo'n briefkaartje. Ja, een postkaart krijgen, met het vragen erover. Wie denkt ze in Kerkrade, wie ziet ze Kerkrade over 25 jaar, enzovoort. En ik moet eerlijk zeggen, we gaan toch al een 1000 reacties opkrijgen. Ja, en dan zou ze zeggen, ja, wat? Dus voor hand nu al het materiaal, waaraan dat we kunnen zeggen, voor hand die plannen, als lui, als burgers denken daarover, en wie kunnen we het samen brengen. En wie
En die actie is waarschijnlijk nog niet afgelopen. Nee. Dus dat duurt nog even. En uiteindelijk had ze dat allemaal binnen. En dan, wie vertaalt ze dat dan naar de omgevingsvisie? Ik pak een voorbeeld. Ik pak een ander voorbeeld, niet direct van de omgevingsvisie. Ja. Kijk van nu de lui hoe ze hem net te doen. Ja. Burgerinitiatieven ook. Ja. Pak bijvoorbeeld in Egelshout, zo op de Warbacherweg, houdt ze die rotonde. En dat wordt niks en dan moet je het komen. Ja, er waren op een gegeven moment lui uit die omgeving, die zaten zo schön zie je, een verhei, een monument, of zo je het neerzetten. Nou, de handvierers gemeente die luistert en handvierers zaten van dat is prima, dat kun je voor mij ondersteunen. Maria Stam zat door een fantastisch ding, je zat ze. Ja. En dat is ook een vorm van burgerparticipatie. Ja. Dus de lui middels te doen. Ja. En dan ook echt in de praktijk gebracht. In de praktijk, direct in de praktijk. En zo moet dat ook met die ideeën die de lui inbrengen. Ja, kijk, de gemeentepijler, dat is, daar legt ze ook 10 zaken even vast. Ja. Dus ze kennen ze over een paar jaar ook nog eens een keer zeggen. Wat houden toen? Wat houden toen je zat? Wie zijn de ontwikkelingen? Dus dat houdt ze bij. Ja, huid ze daar in het digitale tijdsperk, de weet wie het heet waar. Het heet nu booster computer. Ja. Maar ik moet eerlijk zeggen, we denken ook aan de lui die die dat niet kennen. En die lui die kennen bij ons in de gemeenschapshuizen terecht. En er is allemaal een ambtenaar die hun helpen wel. En ze kennen bij de spreekuren komen, de wijkwethouders die gaan de spreekuur, ergens in de wijk. En daar kennen ze hen komen en dus wie ze dat zo schoon een keer gaan zeggen, de lui kennen hun ei wel kwijt. Ja, nou ja, al met alles niet dat mensen ook aan wij zien. Van burgers die zich meer betrokken voelen. Ja. En het jood van de gemeente, er kiest nieuwe ideeën, er kiest frisse ideeën. En nou ja. Ja, dus kijk los van Jans, de lui zagen allemaal wat, als die rem. Die gemeente, die overheid, die luistert niet, de afstand wel groter. En wie willen op die manier niet zeggen, nee, het kan niet. Ja, met dan bepaalde voorwaarden voldeed, dumpt hier met bij u en wel de afstand je tuurlijk, want dat is al aan de wettelijke belemmeringen natuurlijk. Uiteraard. Moet de virus ook al houden. Maar uiteindelijk wel ze de afstand tussen de burgers van Kerkrade en het bestuur. Ja, nou, precies. Dus. Ik wens je veel succes. Daar zijn we veel over, hè? Wat? Dan wens ik Jans veel succes. Dankjewel. Met burgerparticipatie en nu dan gerelateerd aan de omgevingsvisie. Bedankt zo'n gesprek. Veel succes ermee. En voor sprekers misschien nog eens, want dat wel een weer is. Dat is goed. Schon, dankjewel. Dank je. Jo, adieu. Kerkrade ruimt op, dat had er bestemd al eens verhuurd. Maar Kerkrade ruimt op is ook een burgerinitiatief. Dat betekent dat dat echt is wat ontstaan is uit de inwoners van Kerkrade, de burgers van Kerkrade. En binnenkort hadden we zo'n activiteit, dat 16 september al, dat is toch een soort hele dagen werden hij in deze uitzending. En dan jullie voor opruimen en wij kunnen daarover vertellen. Nou, ik ben helemaal Alexander Geers, wethouder openbare ruimte, onder andere in het pakket. Patrick van Brie, als überhaupt dit al oesje van min of meer, hoor, de initiatiefnemer. En dus daar weet er alles van. Herman Lange. Stemt met een IVN, de grote natuureducatievereniging van Nederland. Genau, ja. En heren, welkom. Hallo. Wie ziet Kerkrade op de 17 september? Ja, op de 17 september is het Blitzenbelang natuurlijk, dat jong voor verzorgen. Daar vangen van nergens meer papiertje. Dat is de bedoeling, dat hoffen we. En een blikje en noem maar op. Ja, het blik zou wij dus ook allemaal weinig hoor, maar we willen samen met IVN ervoor zorgen dat voor een groot deel van Kerkrade zo ruim wie mogelijk kunt maken. Ja. Af en toe wel de steun van de lui van u. Dus. Ja. En dat is ook, verzit hij ook om de lui op te roepen om te komen en mee te doen. Ja, zeker, zeker. Samen met de Mietjespaas, dus 16 september.
Ja, want er is al gelezen, ik heb het affiche World Clean-up Day. Dus het is al Voor inderdaad een specifiek inderdaad uitgekozen. wereldwijd evenement. Wereldwijd werd een activiteit georganiseerd, de World Cleanup Day. En daar Juffrouw Paasje is het samen. Ja. En is dat ook een burgerinitiatief en ook een taak van de gemeente natuurlijk. Klopt. En van de burgers zelf natuurlijk, die moeten ze opruimen. Maar is de gemeente vroeg mee? Ja, dat is een soort van open deur natuurlijk. Ja, zeker. Nee, we zijn er super voor met en voor ondersteunen ze ook wel verkennen. Ja. Het is nu al de 5e geloof ik opruimdag nu georganiseerd werd. Dus je ziet dat relatief klinkt bij ons, maar dat echt leeft onder de lui. Dus je ziet dat steeds meer lui daarmee doen. Ja, we zijn er natuurlijk enorm enthousiast bij en enorm blij dat jullie dat ook oppakken. En de hoop zo dat op een gegeven moment het niet meer nodig is dat voor te organiseren. Maar tot die tijd, omarmen voor dit natuurlijk volledig en zijn we heel blij dat jullie ermee bezig zijn. De afval werd door de gemeente natuurlijk afgevuurd. Ja. En we kunnen van de afval op zo'n dag, maar het is niet de allereerste keer dat doet. Maar het is echt een succesvolle dag, wat kan ze over? Wat houden ze op dan? Het is best een hoge tuten, aan die 60 liter tuten, die vol. Dat is echt, met die ver. 6000 liter afval. Ja, die ver, acties wat we nu een handje had, aan van 2000 kilo opgehaald met een 400 man. Je woont tussen de Struug, langs de Je woont je loven, ja. Dat is nog erg leuk om te doen. Ik ben nog een aantal keer met geweest en ja, dat is ook gewoon leuk om te doen. Dus jullie denken oproemen van troep is niet leuk, maar het is echt leuk om te doen. En nu kijk je ook anders naar de omgeving dan nog. Ja, zeker. En kies om gereedschap om op te ruimen. Ja, en ook daar verzorgt de gemeente waarom. We kunnen een schöne kul verzorgt de gemeente. Huisje. We kunnen het huisje en het schoon helpt dus ook een beetje in. De tuten werden verzorgd. En op het eind willen we het samen verzamelpunt, een fotomoment ervan maken om alles bij je te brengen. En op het eind werd dan op de maat zou het schönste zien. Ja. Kijk, je plat is daar, een vuurveiligheid die daar van start. Is dat ook al 16 september? Is ook al 16 september ook nog. Dus dat past perfect. Hoor. Ja. En de natuur is ook voordeel natuurlijk. Ja, absoluut. Kijk, daar is het proberen zo'n actie eigenlijk te houden. De afgelopen jaren hebben we dat ook al gedaan als IVN, vaak ook met hulp van de Duitse vrienden aan de overkant, onder andere bij Balsbrugge en in de Berenbos. En ja, ik zeg maar altijd zo, een goed resultaat is een slecht resultaat. Want eigenlijk wat we willen is een slecht resultaat. Dat zou het beste resultaat zijn. Ik snap het. Wenn we niks vingen, dan is dat hartstikke goed. Dan zijn we eigenlijk overbodig. Ja, maar zo werkt het jammer nog niet. Ja, helaas. En is dat nu, als we over de collega's aan de andere grens, is het toch vergelijkbaar? Is dat een beeld wat ze overal zien? Ja, aan de overkant. Goed, de Duitse lui zijn gratis wie Hollandse lui. Dus die zijn net zo netjes of minder netjes als wie ons ook. Dus dit is toch niet anders. Dus we hebben eens een keer een tijd van jaren terug onder de enorme Schoonwormdaal. Daar hebben we een actie gehouden. En daar hebben we zelfs met waardpakken in het water gestaan. Plastic gezoerd. Ja, maar dan moesten ze even kijken wie dat daar uitzoog. En dan, het kunt van de stroot kun je er een worm terecht en er ligt dan een boom erover en dan vindt zich alles. En nu is dat een natuurlijke opvang. Dus aan liever dat het dan door blijft hangen dan dat het ganse eraf gaat, de ganse worm eraf. Maar wat we toen eigenlijk gedaan hebben, zullen we nooit meer doen, want dat ook eigenlijk met gevaar voor eigen leven. Dus, want aan de kanten is het, op plaatsen wordt meer wie een meter diep en met zo'n rood schuurt, dan had ze problemen. Zeker wanneer het waterpak voorloopt. Dus dat op wel eens nooit meer, op deze manier. Het probleem wordt toen dat de WML zagde van, we willen het met grote machines ring maken. Maar dat mochten ze wel niet van de Duitse vrienden, want het is een natuurgebied, dan kunnen ze aan de kwetsbare oevers. Maar ik heb nu begrepen dat ze inmiddels toch wel door een compromis hebben gevonden om het toch ringer te houden. Dus, maar deze dag gaat over de stad.
kerkhof. Dat klopt, En ja. vooral dat wat ze vangt in de openbare ruimte, ja. ruimte. Ja, goed, En, Amsterdam is ook de openbare ja, ruimte. maar dit zich dat ook in de natuurgebieden afspelen. Dus Ja, in, voor Frantes 3 locaties. Ja. Overstund, enge locaties hij op product. Op parkeerplaats hij op product. Dat kennen de Lu richting Berenbeus. Kennen ook de Hoots op Loof, kennen Hannover wel. Hij Rodugerba verstund bij het Museumplein. Bij het Museumplein inderdaad. Daar willen we voor stellen. Dat kennen we ook alles zien op de Hambeus, Persbeem, de stad, het centrum, Blierij, kennen ze erbij, Spekij. En verstund nog ook op Eresteng. ja. Dat zijn de 3 locaties waar we vanaf starten en de Lu kennen dat door het. Waar ze in principe Dus vuur dat voor vrouwen op de 27 december. Moeten we eerst nog toch met z'n allen tezamen, er 6 zeggen. 26 september. En aanmelden is Jans makkelijk. De kans bellen, e-mail, voorhand een webadres. Dan kunnen ze nog Alles is die beschikbaar. punten komen. De kans ook En ik vind wel, dat wethouder moet het laatste woord gaan, of niet? Nou, eigenlijk moet het burgerinitiatief het laatste Ja, woord oké. aan, hè, maar ik ben enorm dankbaar dat ze dat doen en ik hoop dat heel veel u meedoen. En ja, jij kan er mee wil doen is welkom. En Ja. ik denk dat één ding wat we nog net genoemd hebben, wat ik wel enorm waardevol is, dat ze enorm veel kleinkinders is die meedoen. En dus is echt dat die bewustwording, met name ook bij die generatie, echt enorm is gegroeid. En dat geeft me in ieder geval enorm veel hoop voor de toekomst. En dat is denk ik echt één ding wat dit initiatief enorm blootstaat. Dat is een mooie afsluiting. En jullie kennen ook nog van allerhande activiteiten op het gebied van het Kerkgotserplat genieten. Dus Ja. En ook nog veel meer op de 16 september. Met dat zorg kennen ze ook nog, joh. Maar iets opruimen. Nog enkeling aankondiging waarvan jij wat dat doen. Voorhand van ons Kerkhof ruimt op. Voor een ambassadeur gezocht. Ja, en daar zit daar hij. En dan van er niet bekendje over. En dan staat u de bekendgeving. Dat we de Alexander als onze beschermheer. Als wij de ambassadeur. nieuwscoop, zo je dat heet. De nieuwscoop. Ja, nou, geweldig. Schön. Heren, bedankt. En Dank voorzien dus de 16 september. Ongetwijfeld. Ja, Kerkhof oké. Umloop. Is dat? Goeiedag, mijn naam is Patrick van Bree. Ik werk samen met verschillende vrijwilligers in de groep Tezamen Spaceren. Hierbij willen jullie heel graag uitnodigen voor 1 oktober deel te nemen. We starten in ons mooie Eigelshoven, we gaan een mooie ronde lopen. We hebben het thema Via Belgica, bestaat 2000 jaar, dus heel veel Romeinse zaken willen we laten zien. Maar ook van alles, we gaan samenwerken met de sportverenigingen. We gaan door het bos, van alles is te doen voor jong en oud. Kom mee! Het wordt superleuk, leuke verrassingen, achteraf een leuke barbecue en een heel mooi stukje wat we gaan aankondigen, wat nu nog geheim is, altijd is geweest. De Kwiekroute, de 3e Kwiekroute in Kerkrade gaat onderdeel worden van onze mooie wandeling. Kom gauw kijken, meld je gauw aan. Ja, in het seizoen 24-25 besteedt der Kerkgotser Vastlovensverein Alaaf Kerkgård 1936 8 mal 11 jaar. En dan kan er zeggen, ja, dat is pas over zo'n ziet, maar men moet vroeg beginnen met organiseren en ook vroeg beginnen met het telu, zoals ze wisten. En daarvoor zit hij een delegatie, zo moeten we zeggen, waarvan het feestcomité, dat weet je natuurlijk allemaal nog niet, maar zo is het ongeveer. En verbinden met het Nicole Cox, Arno Dijkers, Walter Sterk, alle 3 van de Kerkgotser Vastlovensverein. En u gaat ons vertellen nu wat zich allemaal gaat afspelen door. 8 mal 11 jaar, 88 jaar Vastlovensverein. Nou, dat gaat waarschijnlijk niet ohne aandacht voorbij. Ja, allereerst, bij zover, dank voor de inlading dat hij in deze programma durven komen vertellen wat voor jullie tour met 8 mal 11. Meer welkom. Doordat het Jotje zo had, voorzit ze Jans vrug nog in de ziet. Het is pas over dik 12 maanden dat we tatsächlich met dat jubileum jullie starten, maar voorhand je mengt om het Jot Aardse vleien. Zeker. Om beziets de aanvang te maken. En daarom is het zo dat voor u hij bij Beleef Kerkrade daarvoor vertellen in het kort wat voor wel je doen Ja. op korte termijn
En natuurlijk ook in het seizoen zelf, voor wie het zaad, 24, 25. Dat is nog lang, maar er moet nog veel passeren en voor wel een paar zaken u aankaarten. Ja. Brandlos. Voorhand eigenlijk twee zaken die voor u ganz in het bijzonder willen bespreken. Dat is het project van het beeld. En dat is het angelproject wat voor je tour 8x11, dat is het totaaltheater. En voorhand een commissie die junt voor doorvuur in het leven roffen, de jubileumcommissie 8x11. Die junt voor nu over het wegen, want een nieuwe seizoen begint, junt voor die installeren en presenteren. En dan junt die ook alle projecten junt die bespreken op de avond van de Kerkhoffse Vastelovensverein op 11/11 en verstarten. Nu het 23. En voorhand voor u, deze middag, je meent om twee van die zaken die we het komend jaar junt voorbereiden om die u even voor het voorslicht te brengen. Ja. En doorvuur hand voor Nicole Cox bereid je vongen om u het te komen vertellen en de Arno Tekkes. Zij zijn eigenlijk de twee personen die dus in ieder geval ook onderdeel uitmaken van die jubileumcommissie. Die natuurlijk veel breder zal zien, dat je van 11/11/23 nu presenteren. Maar die twee zijn Jans in het bijzonder beschäftigd met twee projecten, wie je zegt. Ja. En voor hand je het zagens metgenomen. De Arno zal direct het woord voeren over wat we kennen omschreven als totaaltheater. Maar vielleicht dat voor Ladies First. Die Cole de ruimte geven om te vertellen wat dat project. Het kan heel harde dingen. 8x11 met lief had. Nicole. Nou ja, je had zoiets al had zich gestorven, hadden twee beelden bij ons. Ja. Daar vertellen we even meer van. En het is eigenlijk al in de wie zei maar dat zo schon op plaats? De vorige jubileum. Zijn toch collectors items, beeldjes gemaakt door twee schon kunstenaars die voor een keer gehad. Maar nu hand voor je meent om toch de jeugd nog meer bij de vastelovend te betrekken, zodat ze ook meer draagvlak nog krijgt bij de jeugd, maar ook om het vuur te zetten. Ja. Dus nu willen we hier een oproep doen aan de Kerkruidscher Jugend om een kunstenaar te vinden die zich hier wel beschäftigen met het maken van het jubileumsbeeldje 8x11 jaar. Dus de jonglu van Kerkhoff, die dragen een kunstenaar. Ja. Nee, niet een kunstenaar dragen, maar dat ze zelf het maken. Dus voor een jong kerkraadstalent kan je erin zien, vanaf dat ze kan tekenen, schilderen, boetseren, nu maar op. Dan kan met de idee komen voor een beeldje. Dus dan kan je het boetseren. Dus voor hun eigenlijk een soort openbare aanbesteding van een jonge kunstenaar. Een oproep. Een oproep. Aan de jonge Zeker ontwerp. Juist, ja. En dat kunnen ze vanaf u doen? Dat kunnen ze in principe vanaf u doen. Ja, straks kunnen hij ook een beeld tegen wel een adres, mailadres, Facebook, waar ze zich kunnen melden. En het kan in elke vorm. Hè. Ze kunnen dus echt een beeldje maken van klei. Ze kunnen het tekenen, ze kunnen het opschrijven. Wanneer ze het niet in klei gaan, dan zorg je voor dat ze geholpen werden, dat er een mal is. Dus dat is eigenlijk wat voor jou wel en wat voor Sean zouden vinden, wat voor draagvlak met krijgt. Ja, want het is een collectors item. En ambitieus. Ja. Wenn ik dat moeilijk hoor, het afgebroken. Maar wie bereikt ze de jeugd dan? Nou ja, die kijken natuurlijk niet allemaal naar Beleefd Kerkrade televisie. Nee. Nou, zouden ze wel moeten doen? Ja, natuurlijk. Maar we proberen dat ook. Maar... Kijk, dit is het ietsje medium, hè, wat we natuurlijk nu uitzenden zetten. Ja. Daar hoffen we dat de lui die dat huren en die de uitzending zien, ze zeggen, zodat je hoort. Die hebben vooral ook kinderen in hun omgeving. Dan je voor ons zetten via de kindercommissie bij de scholen. Dan, dat is daar bereiken ze veel kinderen met. We moeten eens denken trekken aan een bibliotheek misschien, hè, waar veel lui komen. Allerlei plekken waar we wisten, daar komen kinderen, daar kunnen we erop op doen. Ja, Facebook natuurlijk. Ja. Ja, voor die beeldjes natuurlijk met braad, die willen we even zien. Dat is het beeld. 6x11. 6x11. Per nacht. Beeldje maat door Loetissen. Ontworpen. Steeds groes op de maat. Ja. Is onder andere ook het scepter van de ceremoniemeester. Ja. Dat is een nog iets groter formaat, maar dit is eigenlijk het verkoopformaat wat we bij 6x11 onder het publiek handje praat.
En 11 jaar daarna, dus nu eigenlijk zeg maar 10 jaar, en je ligt 11 Ja, jaar. je Je hand voor de Wim Steeds bereid gevonden om dat beeld te maken, Thans Mariesje met de vaan van de Kerkelijke Vastenavondsverein, met door erin 77. Ja, losse een kleine vuurzat zie je voordat je wat voor vergelijkt met 8 keer 11 straks je aanbieden. Maar het lijkt op, artistieke vrijheid. Het zou een richting kunnen zien, maar daar totaal niet engageerd. Voor zo'n zeer benieuwd wat de jongen nu zich lossen halen. Ja. Heel leuk. Totaaltheater. Wat is dat? Wat is dat hoor? Het totaaltheater had te maken met dans, met muziek, met de spraak. Had te maken met je zang. En wenn ze dat allemaal bij je pakt, dan kan ze maar een eng locatie te rijden. Dat is in het theater voor je. Dus in het theater, dat is wel alvast, dat hebben we moeten vastleggen, omdat anders de dag voet zijn. Dat is tussen 2025. En het enige weekend wat er Vastenavondsverein nog vrij houden wordt, het is een lange seizoen dan. Ja. Maar dat is 3, 4, 25 januari, vrijdag, zaterdag, zondag. Dan zijn we in het theater, dan kan de keertje nog niet voor je jolen werden, apropos, want dat is een beetje te vroeg. Maar dat maken we het wel. En wat maken we door? Het tipje van een sluier is... voor 8x11 kan ze over geschichte. En die geschichte van 8x11, die junt voor in beeld brengen. En voor de verder rest is het de heidenswerk. En zijn ze nog niet? Nee, dat is niks. Die staan niks. Ja, nee, weet je, de Walter zei. Een beetje scoop kennen we van. Hey, vuur had ik gewoon een scoop, je had maar nu. Nee, maar du kent... Je hebt dat talkshow, het keer een scoop. Ja, dat weet ik wel. Maar dan moet je de datum je noteren. Ja, dat gaat ook zo. En vervolgens moet ze doorwinnen in de agenda. Want dat kent ze in de huidige agenda, kent ze door alle kruidjes zetten. Dat ze door zich een kaart moet stellen. Ja. Dat is één. Okay. En dan moeten we even mee toe. Dan moet je het even mee toe. En voor de rest is het avondvullend, neem ik aan. Het is wel op oude beginnen, misschien 11 op 8, dan huren we van 11 minuten over 11 op. En dan had ze je nozen van dingen, wat ze hadden van wat ze er maar op door. Zo. Dus verhandelen al je laat. Dit is voor allemaal vastgelaten. Dat is voor vastgelaten. Dat kan we ons op het stuk drillen. Natuurlijk. Kijk, voor mij in de water zitten terecht of in de 11 van de 11e dit jaar. We werden voor gesteld aan de leden van een Vastenavondsverein. Maar we hadden dit zuimpje ongeroos gepland. Onder leiding van de vuurzitter. Zeer gewaardeerd als chef Teunissen, want dat is onze vuurzitter. Maar dan zullen die het zuimpje in laten. Oké. Ja. Dus het is nu waarde is dat die wortelen krijgt. Dat had een wortelen krijgen. Totaal theater ook al. Want die zullen al aan het vertakken ook in de eerd. Maar op de 11 van de 11 uur voor al je. Ja. 100%. Oké. Nou, voor Vreunenstrop alvast. Dat zijn nog maar 2 van 8 projecten in Jansen. Nou, ik ben zeer benieuwd. En ik hoop de nu ook. En het wichtigste is dat ze het zich al opschrijven. Ja. Precies. Ja. Dat ze nu al denken, hey, dat moet ik in de gaten houden. En het is 24, 25 hoor. Dus dat betekent dat de kaartverkoop ook begint niet in het vroegjaar van 24. Ja, zeker. Dan kan ze elkaar te bestaan. Dan je de theaters op en dan... De nieuwste keer want van het programma terug zouden we daarvoor komen voor hetzelfde weer over 2 of vielleicht wel 3 andere projecten. Nou, dat is dan to be continued. Werd vervolgd. Voorzien dus wel terug. Zonder dat hij wordt en ons alle beetje in de stimmung had gebracht voor 8x11 Kerkelijke Vastenavondsverein. Ja. Veel succes met alles. Dank. Met de voorbereiding. Trots op onze regio, op onze club, generaties lang. En als het eindsignaal klinkt, verdrinken alle spelers in een vloedgolf van Limburgse supporters. Maar nu lijken tijden te veranderen. Het vuur werd zwart, onwaardig. De kumpelmentaliteit, die willen wij terug.
Hansen die een uur voor de wedstrijd nog een injectie kreeg, want hij heeft last van een gebroken teen. Die vlam, die moet weer aan. Terug naar de roots, naar de trots. Vol ambitie. Nu is een lekkere bal. Hoop, durf en goede moed. Vuur in elke speler, in elke beweging, in iedere stap. Samen, want onze generaties blijven verenigd. En onze ambitie, die is gezet. De beste 5. Laten we samen het verhaal voorschrijven. Doe jij mee? En dus bij mij in deze jubileumuitzending Piet Loven. Piet Loven is, en dan moet ik echt op papier kijken, concessiemanager trein Limburg Arriva. We komen direct natuurlijk te spreken over Arriva, maar dat is ook in de Kerkgoed. Daar wonen ze in Kerkgoed, klopt dat? Ik woon in Kerkgoed, ja. En dat is nog hier hij. Ik ben nog hier hij. Je voelt zich Kerkgoed. Ik voel me Kerkgoed. Nou, en ik huur je het ander dialect. Ja, dat klopt. Ik ben in 1977 heb ik gesolliciteerd bij NS. En wie dat toen was, moest verhuizen. Ik woonde in Midden-Limburg, geboren en getogen in Beegden. Oh, Beegden? Ja. En toen moest ik verhuizen. En dan ben ik verhuisd naar Heerlen. En op een gegeven moment ging in Kerkhout spoorhuizen te koop staan. Aan het station, 2 van die spoorhuizen die in de Harmen zijn daar. Ja. En daar heb ik toen een huis van gekocht. En zodoende ben ik in Kerkhout terechtgekomen. En het is wel leuk met de dialecten, ik versta het 100%. Toes in Midden-Limburg zeggen ze, heb zo goed zuien, want ik heb daar dingen ook wel zulke dialecten tussen zitten. En hier in Kerkel zeggen ze best niet van hey, jong. Maar ik woon hier toch al 36 jaar woon ik. Ja, dat is het toch van hey. Dat is best van hey, ja, best ingeburgerd. Dat vind je ook. Ja, chic. En dan is er Raildag. Raildag, ja. En dat speelt zich af rond station Kerkrade Centrum. En veel wel natuurlijk weten, wat is dat, de Raildag? Ja. Ja, wat je voor beleven. Wat ze gaan beleven daar. En ik hoop met heel veel andere mensen nog. Ja. We zetten de deuren open. We laten eigenlijk zien wat het vak van buschauffeur, maar ook van machinist zeker is. En alles wat rondom zo'n trein en bus aan de gang is, zeg maar. Treinen trekken altijd mensen aan. Treinen is fascinerend. Het is gewoon, en we willen er heel graag laten zien. Dus in die treinen zit ook de vakmensen van ons, de machinisten, die geven uitleg over zo'n trein. We hebben verschillende soorten treinen staan. Die kinderen kunnen op de bok plaatsnemen, dat heet de bok, hè, waar de machinist op zit. En dan krijg je zo eens een beeld wat ziet van de machinist. En al die toeters en bellen en metertjes. Ja, het is fascinerend om daar een keer met de neus bovenop te zitten. En de treinen staan wel stil? Of die staan stil. Nee, die staan stil. Dus we hebben één lang spoor, zeg maar, op het station Kerkrade. Daar staan die treinstellen maar opgesteld. Het andere spoor, daar kunnen we onze reguliere trein aan de Ritaweg. En daar hebben we een hele happening van gemaakt. Ja, en moet ze een keertje kopen of is dat vrij toegankelijk voor iedereen? Het is vrij toegankelijk. Ja. Het is vrij toegankelijk. Ja, dus mensen kunnen gewoon naartoe komen. Het is zelfs zo dat voor de inwoners van Kerkrade is het gratis reizen de dag. Dus mensen kunnen rijden of op Zweemert of Eigels of zich de bus of de trein pakken. Uit alle windstreken kunnen ze eraan komen? Alle windstreken komen ze naartoe. Ja, leuk is dat. En, het speelt zich, dit is ook landelijk, of niet? Is de Raildag? Het is landelijk. Je begrijpen hoor. Ja, dit is een overkoepelende organisatie, Railforum. Ja. En Railforum, dat is eigenlijk een kennisbank, zeg maar, al die treingerelateerde bedrijven die aangesloten zijn. Ja. En die hebben het initiatief genomen om het nu landelijk te doen, die Raildag. Dus ook bij een andere standplaats van de Riva in het land, in Zutphen, in Groningen, in Leeuwarden, dat zijn ook open dagen, maar ook bij alle andere treinbedrijven. Open dagen. Ja. Dus het is het enige nationaal evenement? Het is een nationaal evenement. Op railgebied? Op railgebied. Ja. En dan, ik vond de huren de bussen bij ons ook bij, want we hebben trein en bus altijd samen gecombineerd in een visgraadmodel. Dus ja, daar hebben we wat is een visgraad? Ja, visgraad is eigenlijk van de treinen, zeg maar de backbone, die rijden zeg maar de grote trajecten en de bussen sloeten op de treinen overal aan. Ja, precies. Dus de mensen gaan vanuit de bus de trein in en komen vanuit de trein weer in de bus. Ja. En
Er is er nog zoiets als samenwerking met het museum wat er ligt, wat natuurlijk voor de hand ligt om dat nog te doen. Dus het Techniekmuseum. Techniekmuseum, de buren van het station, zeg maar. Ja, precies. Dus dat is heel leuk om daarmee samen te werken. En de mensen die het kaartje kopen, dus niet door het kerkroor, die anderen moeten een keertje kopen. Hè. Wel erg gereduceerd, €5 gratis de kinderen met. Die mogen met het kaartje ook naar het museum. Krijgen €3,5 korting in dat museum. En het museum helpt dus ook met allerlei voorzieningen die we nodig hebben op dat dag. Oh ja, dus leuke samenwerking. Nou, hartstikke goed. En er liggen nog een hoop op tafel. Wat is dat allemaal? Want, ja, dat zijn allemaal spulletjes. Kijk, we willen sowieso van onze beste kant laten zien met treinen en bussen, maar we gaan ook van alles uitdelen. We delen bouwplaten uit voor de treinen te bouwen, bussen bouwen. We hebben keycords, we delen stickers uit, we hebben suikerspinnen, we hebben een kloon, we hebben glittertattoos. Dus we doen van alles om de kinderen. Dus het werden echt Arriva Circus? Het werd een Arriva Circus, maar vooral gericht op de gezinnen. Ja, heel leuk. Ja, dus het is echt wel een familie-evenement. Het is een familie-evenement. Leuk om er op zaterdag naartoe te komen met de opa, de oma of met de papa en de mama. De kinderen hadden natuurlijk enorm interesse allemaal voor treinen en bussen. Nou, hartstikke goed. Dat heel veel leuke fotomomenten opleveren, absoluut. Ik hoop dat er een hoop nu komen. Dat het, ja, daar rekenen we wel op. We zijn er voorbereid. Lange rijen stund voor in de Arriva-trein. Ja, dus we hebben alles. Is hoop dat ze allemaal met openbaar vervoer komen. Komen ze met de auto, kunnen ze toch makkelijk parkeren naar het station. Ja. Dat is allemaal netjes ingeregeld. Ja, wat natuurlijk voor keer zal u leuk is dat ze ook de bus kunnen pakken. Dan kunnen ze de bus pakken. Ja, het is gratis. Amazones, zoals u dat Amazones, helemaal Amazones. En dat trekt dingen enorm aan. Om daar gewoon een leuke dag van te maken. Ja, en zo'n dag met Arriva voor het hele gezin, waar ze kennis kunnen maken met alles wat viert en op rails en ook nog met bussen, had het ook nog een ander doel, denk ik, namelijk dat u dat bedrijf ook leren kennen. Ja. Deze dag zullen zeker ook mensen geïnteresseerd zijn om te komen werken bij Arriva. Ja. We hebben daar ergens in de trein een hele mooie plaats aangewezen. Daar zitten mensen op te wachten die geïnteresseerd zijn. Aha. Ze kunnen meteen informatie krijgen. Ze kunnen daar solliciteren als ze willen op dat moment. Meteen door? Meteen ter plaatse. Dus als ze helemaal enthousiast zijn van die treinen en van de bussen, en ze zeggen, goh, ik wil ook op die bus rijden, of heel de machinist weer ter plaatse, kunnen ze dat regelen. Nou, geweldig. Leuk. Ja. Chic. Ik hoop op veel animo. Ik hoop ik ook. Ja, dank je. Heel veel plezier en heel veel succes. En leuk dat Arriva zich zo liet zien aan je rennen. Ja, dank je wel. En bis tot 16 december. Bedankt Piet voor het leuke gesprek. Super, dank je wel. Ver. Écoutez-moi, moi la chanteuse à demi. Parlez de moi, à vos amours, à vos amis. Parlez-leur de cette fille aux yeux noirs et de son rêve fou. Moi ce que je veux, c'est écrire des histoires qui arrivent jusqu'à vous. C'est tout. Voilà, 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 voilà qui je suis. Mais voilà mes messies, mes années j'apporte. Oui, mais voilà tout le bruit et tout le silence. Regardez-moi, ôtez-moi ce qu'il reste. Regardez-moi, avant que je me déteste. Crois vous dire que les lèvres de notre ne vous diront pas ces petites choses, mais moi, tout ce que j'ai, je le dépose là. Voilà, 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 voilà qui je suis. Mais voilà mes messies, mes années c'est fini. C'est mes gueules, c'est mon cri. Mais vous voilà, tant pis. Voilà, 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 juste ici. Mon amour et mon vie, comme je crève, comme je ris. Mais voilà tout le bruit et tout le silence. Ne partez
ça me sauverait pas, non. Me faire se foucher pas comment. Aimez-moi comme un ennemi qui se va pour toujours. Je veux quand même, parce que moi je sais pas, il me met mes contours. Voilà, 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 voilà qui je suis. Mais voilà même ici, mes années je cours, oui. Mais voilà tout le bruit et nous le firons aussi. Ici, ça me casse, c'est mon cri. Mais voilà, mais voilà, mais voilà. Voilà, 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 voilà. Dankjewel. En welkom. Verjint naar de evenementen in de maand september en dat zijn er een ganse hoofd. Zoveel om alle op te nemen. Vernemen er een paar en de rest kunt alle schön in beeld en voor u toegankelijk. Verjint naar zaterdag de 9 september open dag in de Hub Kerkgaard. Ook op de 9 september is het buurtfeest Holzhamers op een Hoots. Alles rondom de kerk vanaf 3 uur. Zaterdag de 29 september is de Eurode-omloop om 3 uur, markt Kerkrade Centrum. De 16 september is World Cleanup Day vanaf 9 uur in de Amstelvallei. De 16 september vanaf 11:30 Arriva Raildag in Kerkrade natuurlijk en dan bij het station. Zaterdag de 16 september Kerkrade Jeet Plat in de Hub, bibliotheek, markt, Parkstad Limburg-Theaters door de Janse stad, inclusief het programma in de ochtend. Verjint naar dinsdag de 26 september om een zet te nemen, de avond van de Limburgse korte film in de Hub bibliotheek. De zaterdag de 30 september zingmiddelsmid in de botanische jaat en zo je het maar weer en weer en weer. In september hoeft u niet te vervelen. Elke dag is wel. Je hebt ze door, kijk dus ook voor het ganse programma op www.beleefkerkrade.nl/agenda.
Een lied klinkt uit een monk. Schouwer aan schouwer. Dreigt muziek. Hang op je vouwen tuin. Een lied klinkt en hangt in de rug. Beeld van verbondenheid. Tezamen muziek. Hang je strengelde noten. Ja, los dich huren. Jeder stem is het waard. Je hoort ze werden. Je luistert te zien. Jeder stem is het waard een beeld te creëren. Ja, los dich huren. Jeder stem zijn klank. Je nuance te werden. Je dragen te zien. Jeder stem over grenzen een beeld te zien. Een lied klinkt. Los dich huren. Om te delen. Du en ik. Een beeld waard. Dat was een prachtig gedicht van onze stadsdichter, door Wim Heijmans. En al wist dat zie er elke uitzending. Maar wel een gedichtje van hem. En van de, wie zou wat zeggen, de geestelijke energie, van de lichamelijke energie, om het zo maar te zeggen. En we gaan het gaan over het sportakkoord. En bij mij dus zitten Gilles Gerards, beleidsmedewerker van de gemeente Kerkrade. Dat zeg ik goed, hè Gilles? Ja. Je spreekt geen dialect, dus wij spreken ook Nederlands. En voor Gilles zit er Twan Ruiters van de Sportstichting Kerkrade, Vuurkalle je woonplaat. Is het niet? Ja. En vertel even Jans kort wat die Sportstichting, wat dat is. Sportstichting Kerkrade is een adviesorgaan voor het college van burgemeesters en wethouders over alles wat met sport te maken had in Kerkrade. Individuele sport en georganiseerde sport. Je vraagt en ongevraagd? Ongevraagd ook, ja. Permitteren ons ook al eens om zelf... Je wil maar eens even aan de bel zetten. Ja, zeker, omdat dat nodig is. Ja. En dat kunt dan gewoon bij Gilles op het bureau? Dat kunt bij Gilles op het bureau, ja. Zo gaat het, nou, ja. En nu jullie van over het sportakkoord. Ja. En ik moest eerlijk zeggen, ik wist niet wat het was. Wat is dat sportakkoord? Vertel. Nou, het sportakkoord is een overeenkomst tussen partijen uit de sport, maatschappelijke organisaties, bedrijven en natuurlijk gemeente Kerkrade, waarin we afspraken hebben gemaakt en doelen gesteld voor alles rondom sport in Kerkrade. Ja, en dat is dus een overeenkomst, dus ze zetten echt allemaal een handtekening. Ja, ja. En ze spreken af wat ze voor elkaar gaan doen en betekenen. Precies, we hebben... we hebben in 2020 dat met diverse partijen gedaan. Dus daar hebben we afgesproken dat we gaan inzetten op inclusief sporten en bewegen, vitale aanbieders in de sport, maar ook dat kinderen sportief kunnen opgroeien en ook het stukje samenwerking en zichtbaarheid. Ja, en wat is dat inclusief? Wat zijn nu inclusieve? Inclusief sporten en bewegen. Dus dat wil zeggen dat iedereen mee kan doen. Iedereen mee kan doen. Ja, ongeacht je portemonnee of dat je bepaalde uitdagingen hebt. Dus daar is het uiteindelijk op gericht. Precies. Dat mensen in Kerkrade, jong en oud, aan het sporten komen. Ja, precies. Ja. En dat hebben we gedaan met een paar karttrekkers. Dus dat is in dit geval de Sportstichting. De Move Factory en gemeente Kerkrade. En op korte termijn komen daar nog wel partijen bij. Ja. Namelijk Impuls, dat is een maatschappelijke organisatie. Ook Movare, de onderwijsstichting. En dan ook nog Arnal en Stofberg. Ja. En dan kiet zo'n sportakkoord geld, neem ik aan of niet? Ja. Zo niet. Het sportakkoord krijgt geld van de nationale overheid. Hè. Ja, okay. Daar is het ook geïnitieerd. Ja. En dat op lokaal niveau kan het worden uitgerold. Dan moeten partijen op lokaal niveau initiatief nemen. En dat gaan we dus als Sportstichting Kerkrade gedaan, samen met de gemeente, met Impuls en de Esteetszetel. En ja, dat sportakkoord rollen we dus uit en natuurlijk, we zijn ook de vertegenwoordiger van de sportverenigingen in Kerkrade. Dus ook namens de sportverenigingen rollen we dat uit. Ja, en kunnen zich dan ook nu melden, maar die bijvoorbeeld willen initiatief willen organiseren. En die melden zich bij het sportakkoord.
Ja, dus eigenlijk bij het kernteam. Dus we hebben een kernteam opgericht, bestaande uit nu gemeente, sportstichting, de Move Factory, dan zo meteen die andere partijen. In feite kunnen zij een idee voorleggen van, nou, we vinden dit een prachtig idee, maar hier hebben we geld voor nodig. Ja, precies. En in feite kan dat uitvoeringsbudget als stimuleringsbijdrage dienen om dan met dat idee aan de slag te gaan. Ja, en dan eigenlijk met de bedoeling dat we natuurlijk die doelen in het sportakkoord, dat we die rondkrijgen, dat we die halen. Ja. En wie ziet dan daarop toe? Zeg maar, je spreekt dingen af. Wie, de politiek? Of, Nee, wij als kerngroep. De kerngroep krijgt dus een aanvraag uit het maatschappelijke veld. Hè. Ja. Dus de Verein bijvoorbeeld vraagt, de initiatief, het beweeginitiatief vraagt dat ABO's. We beoordelen dat met de kerngroep en dan kennen we er een budget aan toe. Ja. De Kinderverein had dan de financiële middelen om die beweegactiviteit uit te rollen. Ja. En zo hadden we in die tijd van corona een aanvraag ontwikkeld die heet Kom in Actie. En dat is om vereinen te stimuleren leden te behouden en leden te werven. En zeker in die coronatijd wordt dat heel moeilijk voor vereinen, want toen lag alles stil. En ja, dan moet ze dus een beweegactiviteit organiseren en voor dat bewegen werd ze ondersteund in financiën. En dan kent ze dus lui inzetten of hulpmiddelen inhuren om dat bewegen mogelijk te maken. En er had enige korte lijnen, zeg maar. De aanvraag niet in alle handen. Nee, dat willen we natuurlijk voorkomen. En daarom is de Move Factory bijvoorbeeld ook aangehaakt. En dat is dus een ondersteunende partij die de vereinen ook helpt om die aanvraag op een jouw manier in te dienen. En noem het al een voorbeeld, zijn er nog andere voorbeelden? Of van wat al drie en wat al leuf? Wat al drie, Shell? Ja, wil jij ze noemen toch? Zal ik ze noemen? Ja. Een leuk initiatief is van Balans. Die hebben nu het Nijntje Beweegprogramma uitgerold. Zie je, nu jullie er al horen, maar ik vertel het nu aan het Shell. Nijntje Beweegprogramma, en dat is voor de kleuters, dat die leren op een speelse manier ook meer te bewegen. Ja. Op school? Nee, in de eigen omgeving van Balans, dus van de toonverein. Dus kinderen met een beperking bijvoorbeeld had Novizorg samen met Roda JC een project uitgerold om kinderen met een beperking aan het bewegen te krijgen. Ja, dat soort initiatieven, dat ondersteunen we natuurlijk van harte. Van een ander voorbeeld van een kaartclub, die willen ook bewegen, maar die willen dan ook koffie en vlaam drinken. Koffie drinken vlaam is, koffie en vlaam je niet uit het sportakkoord. Maar het beweegstukje, dat ondersteunen we. Dus als je de hulpmiddelen bij nu gaan, dan zullen we dat financieren. Ja, leuk is dat. Ja, en we wisten natuurlijk alle hoe de media, weet ik wel, wie nu het is in Ooststad. Voor bewegen ze weinig, dat lezen we allemaal in de tijd. En we leven ze ongezogen en het gaat alleen maar beter. Dus zo'n initiatieven moeten we toejuichen. We hadden schön dat hij wordt. En ons had verteld wat het sportakkoord is. En nu die dat hem zien, die zien ook een website in beeld waar ze zich kunnen melden, wenn ze eventueel voorhand ideeën hebben. En wie fitter, dat verwerden we beter, zeg ik maar zo. Bedankt! Alsjeblieft. You bring only your voice. High level of competition. Definitely a group effort. Wonderful choirs from all over the world. The judges that they brought in are top-notch. We can bring such excellent music to a place with all of these amazing choirs. 1 and 2. Steal away, steal away. I told them, I am your granny.
And I am a dancing granny, so you have to dance with me and be with me. Oh, yeah. Ponta is a great experience, great judges, great choirs, superb city. Come! Voor jullie nog Open Monumentendag in heel Nederland, maar zeker ook in Kerkrade en ook al op de 16 september. Dat werd echt een geweldige dag in Kerkrade met ontzettend veel evenementen. En Open Monumentendag ook in Os-Lambertuskerk. En om daarover te vertellen zijn bij mij also Toon Jansen en Frans Bastra. Heren, welkom. Dank. Waarom gaat de kerk op Open Monumentendag? Is een beetje een open deur voor, zo je me zegt, maar... Klopt, ja. Ja. Nou, we zijn ervan overtuigd dat de kerk Jans veel lui niet weten wat de Lambertuskerk is. Dat bedoel ik nu het gebouw, dus niet de kerk wie de lui dat vaak verstond. Dat toeren, dat staat daar, even normaal te kijken. De kerk staat daar, maar trotzdem, de lui weten dat ook al in. Maar de lui had je enkel idee, veel lui had je enkel idee van wat de kerk als gebouw betekent. Ja, en is dat ik denk dat dat stemt, is dat de eerste keer dat met Open Monumentendag dat de kerk opgeeft of niet? Nee. We hadden al jarenlang, helemaal met een monumentenmaand, monumentendag. Ja. Dus nu al 5 of 6 jaar geleden dat we daar intensief mee bezig zijn. Ja. Alleen dit jaar willen we dat nog intensiever doen, omdat we in de gaten gaan krijgen dat de lui op een gegeven moment de kerk niet vingen. Te weinig bezoekers. Ja, als monument dan? Man. Als monument, klopt, precies. Ja, en als we dan naar de geschichte kijken, waarom is de kerk zo wichtig, historisch gezien? De kerk, historisch gezien? Nee, ik bedoel dat niet als religieus fenomeen, maar meer als monument. Als monument. Ja, dan moeten we Jans Wietser ook in de geschichte. Ja. De eerste kerk, waarvan dat we wisten dat het een kerk was, is gedateerd op 1060. Ja. 1065 kunnen ze de eerste keer in de archieven terecht. Oostkerk is de opvolger van een kerk gebouwd door de architect whose ogen daarmee verdaad is. En die waren in 1825 zo bouwvallig
dat we een nieuw had moeten losbouwen. En dat is de huidige kerk. Ja, ja. Ja. En dus de huidige kerk is niet zo ganz erg oud, maar staat wel op hele oude fundamenten. Op een heel oud fundament, ja. En is er nog iets voor dan onder wat niet meer van oog zichtbaar is? Of wisten we dat enig niet? Het enige wat we zeker wisten, dat is dus archeologische gravingen, dat op het gebied waar de kerk staat, een houten palisade waljestangen had. Ja, ja. En dat is eigenlijk ook de oude kern van Kerkgoor. Ja. Maar op de plek? Op de plek zelf is al vanaf 1000 zoveel al een kerk. Een kerkgebouw bekend. Precies, ja. En de huidige kerk dateert dus ongeveer 1865. 1825, 1844 is ingewijd en in gebruik genomen. Ja. Is dat dus toch al 180 jaar intussen? Ja, zeker. De kerk staat. Ja. Qua monument. Wat zijn de hoogtepunten in de kerk? Het hoofdaltaar. Ja. Het hoofdaltaar van de kerk stamt dus ook nog hoe die oud ziet. Ja. En is je maar terug ook wel met een Akense bouwmeester. Dan moeten we toch van hand dat doen. Ja, de zeker. Akense bouwmeesters. Ja. Dus door Jozef Koeve. En als top had de Gabriel Grupello het kruis wat het altaar, wie zou ik zeggen, het puntje op het i zet. Het beroemde Grupello-kruis staat erop. Ja. De Grupello was van oorsprong een Italiaanse kunstenaar. Had bij het België gewoond, en een heleboel gedaan. Is met de dochter van Poik getrouwd, ben ik Joodse informeerd. Hij had een aantal jaren op Erestein gewoond. Daar staat ook een borstbeeld van hem. En het is toch zo belangrijk weer voor Kerkgoor dat de Grupello-straat heb je nu. En is in de, dat hadden we nog koop. In de Lambertuskerk is ze begraven samen met zijn echtgenote. En waar? Dat is het grote geheim. Oh, dat wisten we niet. Dat wisten we niet. Zelfs u niet wist dat. Nee, zelfs u niet. Ook de dek gaat niet. Dus. Nee, zingen graafsteen van. Nee, helaas niet. Nee, helaas niet. En u had voor Open Monumentendag, de 16 september, kunnen jullie komen en wat gaat er gebeuren dan? Op 16 september is er enkel van 's middags opengesteld. Om 2 uur werd een lezing gehad door Frans Bastra over de geschiedenis en over het monument Awerm. Ik kan dat zo goed vertellen alsof ze zelf gebouwd had. Dus ik nu de lui uit om aanwezig te zijn. En die lezing is in de kerk? Die is in de kerk, inderdaad. En dan jullie op de prettig stoel staan? Laat me zo zeggen, ik ga niet predigen, maar ik ga moeden. Dus dan werd lezing gehad, er werd een rondleiding gehad, al dan niet onder begeleiding. En de lui kunnen daar ook komen in ruimte zoals ze normaal niet komen, wie in de sacristie. De ruimte waar de priesters zich allemaal vuren. Ze kunnen komen op het orgel, op het okzaal, waar het orgel staat, het beroemde Müller-orgel, is 1848. Werd nog gespeeld of niet? Het werd op de middag werd niet gespeeld. Want dat lange jaren waren om je door, maar om je afwisseling in het programma te brengen, is het dit jaar de nadruk op de lezing van de Frans. Oké. Wat we ook nog ter beschikking hadden, is een 2 boekjes over de geschiedenis van Kerkgoor en de geschiedenis van de Lambertuskerk. En in dat laatste busje is er bijvoorbeeld opgeschreven alles over het inventaris van de kerk. Dus dat is ook wichtig hoor. Dat is zeer wichtig. Er zijn ook schöne dingen. Het zilver en goudwerk, het vaatwerk. Precies, inderdaad. En met de lui zo'n busje bij de hand had en ze lopen door met drank en ze precies zien wat allemaal door aanwezig is. Een buitenkans. Precies, dus iedereen uitgenodigd om te komen. Nou ja, dat is bij deze voor eeuwig nu in beeld. En overigens niet alleen de lui van Kerkgoor, dat kennen we ook van Boezekerk. Ja, natuurlijk. Uiteraard. Toch nog ook benadrukken. De opbrengst van de verkoop van die boekjes werd ook bestemd aan een goede actie. De adventactie, wie wil dat noemen. In de maand december werd die actie gehouden en kind de lui die het nodig had,
een jotje vul de waarheid is met levensmiddelen. Dus dat loont zich. Voor jij rennen. Ja. Nou, dank dat hij wordt en ik wens u veel bezoekers dankjewel. op de 16 september. Een drukke kerk en met name voor de lezing daar. Ja, dank. Oké, dankjewel. Dank. Zonder hij wordt. In zo'n jubileumuitzending wie voor uw hand, de 25e keer Beleef Kerkrade televisie, past natuurlijk ook het Wereldmuziekconcours. Want het Wereldmuziekconcours is op weg naar jubileum, 75 jaar in 2026, de 20e editie. En daarvoor schuiven aan bij mij aan dus Björn Bus, algemeen artistiek manager Henk Smit, artistiek manager Mars Show en percussie. Nou, leuk dat jullie er zijn. Henk spreekt je dialect, dus we gaan het een beetje in het Nederlands doen. Nou, tot nu toe verstond ik alles. Ja, kijk. Dan is toch ook het grote voordeel van hier werken. Juist. Ja. En Björn is Limburger, dus dat versteet Kerkhuis. Geen probleem. Nou, voordat dat een beetje wie het zo goed kunt en dan kunt dat allemaal goed, want voor jullie het gaan, we gaan het hebben, Henk, over het weekend van 14 en 15 oktober. Of is het alleen 14? Nee, 14 en 15. 14 en 15, want dan hebben we zo'n soort tussen-WMC, zou je kunnen zeggen. Een kleine editie, maar wel met heel veel aandacht voor alles wat het WMC te bieden heeft. En daarover komt u vertellen. Inderdaad. Wie doet de muzikale... Zal ik de aftrap doen? Björn doet de aftrap. Ik doe de aftrap. Ja, dankjewel Fer. Ja, wie ze zei is 2026 de 20e editie van het WMC, hè, het 75-jarig jubileum. En wat we natuurlijk doen, en dat hebben we eigenlijk altijd gedaan, is de hubs 1 keer in de 4 jaar dat grote WMC en de hubs in de tussenliggende jaren proberen we natuurlijk altijd verschillende activiteiten te ontwikkelen. Ja. Dat doen we elk jaar. En het weekend van 14 en 15 oktober organiseren we weer een aantal zaken die veel belangrijk vinden als WMC. Vooral in de samenwerking met andere partners. Dus we hebben een campus georganiseerd. Ja. Een campus in de hub op 14 oktober van 10 tot 5. Daar kennen ze een informatie- en ontmoetingsmarkt nummer. Waarin het WMC zich presenteert. Partners van WMC, vrijwilligers. We benadrukken heel erg het belang van een inclusieve samenleving. Dus we hebben ook optredens van paramuzica-orkesten, van seniorenorkesten. We bieden een aantal maatschappelijke organisaties, zoals het Taalhuis, bieden weer een podium aan. Dus er zijn over de hele dag door concerten, er is van alles te beleven, vrijwilligers die zich door presenteren. Ja. Dat is eigenlijk een beetje het idee van de campus. Er komt een stuk tentoonstelling terug. Wat we vorig jaar gepresenteerd hadden met WMC, van de tentoonstelling Harmony. Daar komen elementen van terug, dus er is van alles te beleven in de campus. En ook voor de bevolking van Kerkrade? Uiteraard. Het is gratis toegankelijk en het is voor iedereen die binnen wil lopen. En gaat meer wil leren over de diversiteit en de creativiteit die Kerkrade heeft op het gebied van muziek. Ja. Precies. Dat is eigenlijk de campus. Dat sluiten we 's avonds af met een concert. Dat heet, we hebben eigenlijk WMC in Concert, een nieuw soort label wat verplekken op concerten die we door het jaar heen organiseren. En het avonds hebben we weer ProBrass, een top koperensemble uit Oostenrijk. Die hebben we uitgenodigd. Die zijn bezig met een tournee, 40 jaar Best of ProBrass. En die laten we eigenlijk vanuit Wenen laten we die naar Kerkrade komen. Die hadden vroeger ook al eens op WMC-edities concerten gegeven, die zijn bij het publiek wel bekend. Dus we hebben we daar een groot concert met. En de dag daarna op zondag, s'avonds in het theater om 7 uur, organiseren we weer het Concert der Kampioenen. En dat is ook weer het nieuws wat we terug laten willen komen ieder jaar. Waarbij we de kampioenen van het WMC, dus van de vorige editie,
met elkaar laten combineren en voor de gala-concerten terug laten komen naar Kerkrade. In het theater? In het theater. En dat is dus nu, voor deze editie zal dat de winnaar van de concertdivisie Fanfare, Fanfare Kempenbloei Achel zijn, en de winnaar van de concertafdeling Percussie, Cadenza Twello. En die geven samen een concert 's avonds in het theater. Nou, geweldig Henk. Ja. Jij gaat natuurlijk over dat wat zich normaal afspeelt in het sportpark. Of in het Parkstad Limburgstadion. En moet ik zeggen, en de percussiewedstrijden. Klopt. Wat gaan we dan doen? Het mooie ver is dat we in het stadion, als we de wedstrijden hebben, mensen altijd, kijk, het publiek is altijd jury. Hè? En we hebben gezegd, nou we gaan in het kader van de academie, de academy, gaan we een dag organiseren op zaterdag 14 oktober, waarin we 3 Amerikaanse juryleden, echt top mensen hebben uitgenodigd om nu te gaan uitleggen van hoe werkt dat nou? Hoe doe je dat nou? Hoe werkt jureren? Hoe werkt jureren? Dat is eigenlijk een dag die we voor juryleden doen. Dat werken we ook samen met de KNMO, hè? Dus de KNMO-juryleden. De Koninklijke Nederlandse Muziekorganisatie, en die hebben een jurylijst. Dus die juryleden zijn in principe verplicht, maar dan tussen aansteken, om te komen. Daar hebben we 's ochtends een besloten deel mee. En dan 's middags kunnen instructeurs, dirigenten, maar ook leden van showbands kunnen zich inschrijven om aan die interactieve clinic mee te doen. Hebben we 2 bands uitgenodigd, de Verkennersband uit Maastricht en Jong Pasveer Leeuwarden, die komen hier naartoe. En dan gaan die worden als proefkonijn gebruikt. Ja, die worden, en dan gaan die 3 Amerikaanse juryleden plus onze juryvoorzitter Paul Loop, die gaan dan eigenlijk zeggen van, nou ja, wij werken op deze manier, en die gaan ze tips en tools geven en die laten het publiek zien hoe dat nou gaat. Het mooie is dat we hebben een interactieve deel, daar moeten mensen voor inschrijven, maar het publiek kan gewoon op de tribune zitten. Dus ook voor de mensen uit Kerkrade en omgeving is het natuurlijk fantastisch om een keer te zien, oh, werkt dat nou zo? We gaan het over muziek hebben, over visuals, over effect. Wat is dat nou? En hoe beoordelen die mensen dat nou? Waar kijken die mensen naar? Precies. Waar luisteren ze naar? Dus dat is dat. Ja, en dat is in de... Dat is in VI, in de sporthal. Dus dat is zaterdag 14 oktober. Dat begint dan om 's ochtends voor de juryleden, maar voor het grote publiek is dat van 1 tot ongeveer 6:30. Wat we ook gaan doen is een demonstratie geven over indoor. We hebben deze circuit in de wereld over indoor percussie, indoor winds. Nou, daar komt Pasveer Leeuwarden voor, daar gaan we een demonstratie voor geven. Het mooie op die zondag is, we hebben de Cadenza Twello en we hebben Give Howard. Dus we hebben bedacht van, laten we nou ook eens een masterclass gaan geven dat Give Howard met Cadenza Twello in het theater aan het werk gaat. Ook en aan het werk gaat ook over de manier waarop zo'n club beoordeeld wordt. Omdat we eigenlijk vinden dat behalve dan wat Björn, al die belangrijke dingen die we zeggen, maatschappelijke relevantie, maar het is ook belangrijk dat mensen weten hoe dat nou gaat. Hè? Want iedereen roept iets, maar hoe zit het nu werkelijk in elkaar? Dus ik denk dat dit gewoon sowieso voor de mensen uit die drum- en showbandwereld, maar zeker voor het publiek, is natuurlijk een unieke gelegenheid. Ja, om gewoon een kijkje in die keuken te hebben. Ja, zo heb het ook genoemd, een kijkje in de keuken van de jury. Want je weet natuurlijk, als geen ander, hoe er gediscussieerd wordt, in het stadion bijvoorbeeld, hoe dat gaat, en hoe het publiek zijn afkeuring of zijn... Of juist niet laat blijken, of juist de tevredenheid laat blijken. Onbegrijpelijk. Ja. En nu hebben ze de kans om ook eens te zien van hoe werkt dat. En voor ons is het heel belangrijk dat er geen geheimen zijn. Hè? Wij willen gewoon de deuren openzetten en we willen gewoon transparant zijn. Dat mensen gewoon snappen waar het over gaat. Ja. Dat vinden we belangrijk. Ja. Mooi. Ja, en we hebben, en dat moet ik zeggen, Björn heeft natuurlijk gezegd, we hebben natuurlijk topensembles, maar de mensen die we opgehaald hebben in Amerika, dat zijn echt de topmensen in de wereld die dit doen. Dus ja, het is gewoon een geweldige... Dus dat wordt een weekend mag je niet missen? Absoluut. Nee. In alle opzichten? In alle opzichten daar moet je gewoon bij zijn. Je kan kennis maken als je nog niet veel weet van het WMC. Je ziet de vrijwilligers, je kan naar geweldige muziek luisteren. En ik loop al heel veel jaren mee met WMC, maar dit wordt het hele weekend een once-in-a-lifetime experience. Nou, met deze de oproep aan iedereen thuis om te komen. Juist. En voor het publiek, en de zaterdag voor het publiek wat wil komen kijken, zondags ook, geheel gratis. Nou. Dat wordt u allemaal aangeboden. Daar heb ik niks meer te vragen. Nee. Dan alleen nog maar op de kamer te zeggen nu, komt alle nu naar de hub, naar de VI. Het werd een geweldig WMC weekend. Björn en Henk, veel succes dan. Bedankt. Graag gedaan. Van zin dus, denk ik. Komt goed.
ik ben Emma, ik kom uit Kerkrade en vandaag neem ik jullie mee hier in Kerkrade. Vandaag is het zwaailichtendag hier op de markt en in het stadspark, dus ik ga jullie meenemen. Gaan jullie mee? Hoi! Hoi Emma, ik ben Marcel. Jij wil een rondje ambulance doen? Ja, doe maar. Hoe vaak per dag moeten jullie uitdrukken? Nou Emma, we rukken ongeveer een keer of 4, 5 per dag uit. Dat kan variëren van met spoed of zonder spoed. Dat is afhankelijk van de melding. Die komt van de meldkamer. En ja, dan kijken we wat we aantreffen bij de patiënt. En dan maken we de beslissing of we laten de patiënt thuis, of we brengen hem naar de huisarts, of de patiënt gaat zelf naar de huisarts, of hij gaat in het slechtste geval naar het ziekenhuis. En waar zit nou de sirene? Nou Emma, als je op deze knop drukt, dan gaat de sirene. Oké. Het is niet alleen zwaailichtendag, maar het is ook heel erg gezellig op de terrassen. En nu gaan we naar het stadspark. Hier in het stadspark is niet alleen zwaailichtendag, maar ook een hele leuke stadspark lounge Kerkrade met allemaal leuke tentjes en de sfeer is echt top. Dit was het dan alweer en hopelijk zie ik jullie heel erg snel hier in Kerkrade. Doei doei! Voor jullie nog een ganz ander onderwerp over de geschichte van Kerkrade en dan speciaal de geschichte van de Neustrasse. En bij wie aan de dus zit ze deze namiddag Corrie Eurlings, die ik het juist. Ja. Woont al het ganse leven op de Neustrasse? Nee, het ganse leven niet, nee. Van de 40 jaar. Ja. Een groot deel van het leven op de Neustrasse. Ja. Dus dan had man al veel meegemaakt hoor. Ja. En voorhand door Harry Toren en Heinz Quebec. Du bist van het Hollands, du bist oorspronkelijk van het Duits. Ja. Woont ze nog op het Duits of niet? Nee, ik woon al 45 jaar over de Peul. Over de Peul. Ja. Maar dan hast du auch so schön Akzent van Yankee. Ja, een beetje. Ja, zeker, vind ik waar. En u zit nog zo'n klein beetje de initiatiefnemers. Ja, ik heb contact gehad met het Steffi. Ja. En het een en ander is jonge Loof, die zei, ja, verhand je te vertellen. Ik heb contact gehad met Heinz en met Wil Beets. Wil Beets is helaas verhinderd vandaag. En hebben we in opdracht van het een en ander op papier gezet. Hebben we ze een paar maal getroffen bij Eurode, bij de Business Center. En ja, is het hier, daardoor zijn we dus nu heen gekomen. Ja, en dan kunt er de 1 oktober werd een brochure gepresenteerd, een boekje. Oké. En waar je het over? Wat is het? Want dat willen we hier natuurlijk weten. Wat is de Eurode geschiedenismijl? Ik neem aan de mijl staat voor de Neustrasse. Kijk, de basis is een beetje geweest dat virus rond 1965 gaan leren kennen. Wie waren van de Harmige Blerij en Heinz waren van de Kapellenstraat. Het is toevallig ook maar 100 meter, 200 meter over de grens. Heinz van de andere zijde. En ze zijn dus met de Heinz en de Wil Beets, die zijn dus naar Blerij gekomen, omdat ze hoorden dat er toch jouw muziek gemaakt werd. Het werd allemaal nauwkeuriger belicht of weet ik wat. En dan zijn ze eens komen luisteren en dan zit dus AML op Blerij. Daardoor gaan niet naar Heinz en er weer leren kennen. Ja. En we kennen dus nog maar dus uit die kapel had zich AML. Ja, dat had nog een geschiedenis wat ze vuur. Ja. Mijn oom, Quebec zijn, die was van de Strassenkapelle de Rient. En daar staat nog over, wenn je op de hoogte bent waar de knop is, daar staat zo'n tafel. Hè? Ja. En dan heet de Strassenkapel, heet aan deze, heet ja ook om de draad, om de prikkeldraad en over de maschedraad. En de Strassenkapel speelt daar
die haben sie geworfen zu spielen, weil er haut sie noch de Sonntagswelt. Sonntagswelt en dat en daar worden jongen de Hoerzeit en daar haben die dat geworfen. Ja. Dus die Geschichte, en dat is gewoon mijn noem. Ja. En der war auch in der Harmonie verblieben. Hey, en zo is dat ook een beetje. Ja, want die Sonntagswelt die geldt niet aan de Duitse zie. Nee, die haben Kontakt gesucht, weet je, met de voorzitter en daar haben die het Jodenbreuk. En nu kunt er nou ja, ik kan zeggen, een nieuw project. Met die geschiedenismail. Dus nu moeten die geschichten best wel leren kennen, dat is wat er wel tegen. Dat durf ik wel, die gaat en durf dat beugje aanhangen, durf die brochure. Want ja, wer die geschichten niet kent, dan hadden we toch lastig om in het heden te leren. Dat is voornamelijk geschichte. Ja, en al 45 jaar op de Neustraat. Ja, woon ik op de Neustraat, ja. Dat is al sinds, dan moet ik wel voorstellen. 76. Ja. En de vuur? Waar ik keer ja, op de Schwarzeweg ga ik doen. Onze Lieve Vrouwenstraat. Door de Schwarzeweg. Ja. Dat hadden ze vroeger dat tegen. Ja, ik weet het. Precies beter op Dukerveld. Ja, you know. Ja. En wat wel de Neustraat voor die samen daar, wat... Ja, toen nog niks eigenlijk, nee, maar wie we daar woonden, ja, dus een gezellige lui. Ja. Ze zijn allemaal van mijn leeftijd. Ja. En dus, ja. En wie heet dat dan met de naberen aan de Angerzee? Aan de Angerzee, de woningvrienden van mij, dat woont in Strasserveld. Ja. Dus, kom ik merk ze dan die grens nog, of niet? Nee. Je loopt ook, je er aan de lucht zoeken. Ja, natuurlijk, maar goed, dan is Angerzee weer voor jou natuurlijk wel. Maar je moest eerst naar de douane, hè. Ja. En dan moest ik weet het. Wenn ze naar zo'n raad jongens, dan moeten ze eerst naar de Hollandse en dan naar de Duitse. Ja. Of omgedraaid, ik weet het niet meer. Toen komen die doorgangen waar die komen. Ja. En dan houdt ze een klein grenzerpasje, houdt ze dan, heb ik dat ook. Dan komt ze op die bepaalde doorgangen door. Ja. Of we pakken het in Mekelig op en we sprongen over de draad. Ja, natuurlijk. Ja, maar ik hou een klein grenzerpasje. Ja, over dat over. Want mijn vrienden natuurlijk daar op de gemeente en het zat geen de kent zich je pesje gehouden. Maar hoe kan zich dan brood nog goed herinneren? Ik kan me het hier, dat is ook nog de prikkelrood. Ja. En dat was niet zo schoon aan de prikkelrood. Nee, dat was niet zo schoon. Maar nu merken we die grens, ja. Wenn ze daar woont, dat is, ben ik wel benieuwd, en dan merken ze die grens eigenlijk niet meer, of ja. Nee, merken ze ja niet. Wenn ze de brandweer belt, had ze kans dat de Duitse brandweer kunnen. Ja, maar het kunt vaker, hoor. Dus de Hollandse en kunnen nog de Duitse ook nog stuks. Ja. En vrienden overzien, dus ja. En u zit en muzikanten, collega's. En die vroegen zich... Maar dat is weer bij je gekomen. Ja, en die vroegen zich medewerking ook vaak, hè. Ja. Nederlandse of de Duitse. Ja. Maar dat speelt een grote rol, dus het over en weer. Want ze moeten allemaal van Straat naar Blier naar de proef komen. Ik jongen ook wel eens op Straat spelen, met meerdere jongen van Blier. Maar ze zijn allemaal dukker komen wie vuur door. Ja. Maar ze sprongen daar over de draad. En de Hans met het instrument. Met het instrument. En daar hebben we ook Duksje nog. Daar houdt ze nog, daar wordt gecontroleerd. Daar houdt ze het Zöllnerhuis staan. En daar stonden we ook af en toe aan het Zöllner draaien. Dus en wenn we daar wel aan kijken, kunnen we niet. En alleen maar omdat er enig te voelen wordt om te lopen. Voor en weer een oor of nog aan de zijde te lopen. Ja, ik jong de Jozefstraße af aan het Turmje en daar word ik heen. En zo moet ik nog aan de zijde. Maar moeten die koffer ook nog gecontroleerd of niet? Voor de instrumenten? Koffer ook, wenn ze ons snappen, dan wordt ook die koffer gecontroleerd. En dan worden de ouders opgebeld. En noem ze dat ze retten met en... Nee, dat wordt nog niet. Ja, het is toch schon dan wie dat ze ziet dat wie dat verbindt aan de muziek. Dat die grens enig nog maar een theoretische grens is en nu enig ja niet. Ja. Voor ons worden in feite geen grens. En voor alle enig allemaal hetzelfde bouwen. Ja, bouwen hetzelfde. En zo lang nodig kregen we dat nog niet. En er is nooit yet over en weer... Je kan eigenlijk nooit. En ja, wordt opgenomen, wordt een leuke groep en ook wordt jouw muziek gemaakt. Ja, en op dat 1 oktober kind voor de brochure van de Euro, de geschiedenismail, geschichte. Ja, wij gingen alles voor jongen vervullen, Rozer en Herzograad. En dan had ze een klein theesje bij, maar het theesje moest ze openmaken. Ja. De kiek was er niet bij. Houdt ze maar pop met iedereen naar sleutel. Ja.
Het zit tot de grote voordelen van Europa. Ja. We worden vaak op je zoek, maar ja, dankzij dat kunnen we het ons vrijer bewegen. Dat En dat werd ons onderstreefd aan 1 oktober met Schatböksje, onder andere met dank aan u en natuurlijk ook met dank aan Eurode, aan het project Eurode en Corrie. Ja. Harry, Heinz, bedankt voor zo'n gesprek. Veel spas voor 1 oktober. En vooral veel spas houden met muziek maken. Op de grens van Nederland en Duitsland. En u had nog veel gewoon plezier daar. Dank voor het gesprek. Hoe wordt dat? Okay, ja, dank Hoe vlot je Voor zondag warm weer, samensdag de 16 september. En voor op het station, waar daar speelt zich de Arriva-dag af. De redeldag van Arriva, maar voor je nog in de Wiedelen van Kerkhoff natuurlijk, want wat maakt Kerkhoff sterk, dat zijn natuurlijk al die Wiedelen en Noeien, speciaal met Frans Dome, Joost Pauwbeck, hartelijk welkom, jullie van nou, Chevemet. Want Chevemet Left is een nieuw initiatief, geboren op Chevemet en daar komt u alles even vertellen. Dat klopt. Ja. Brand maar los. Ja, het initiatief is ontstaan bij Café Klot, waar de Harmonie het repetitielokaal had en de Schevemanns Mannenkoer. Dan van vorig jaar met Arno Veenstra met een schutserij. En ik met Arno gebrainstormd over het verenigingsleven. En toen zijn we tot de slotsom komen dat vuurdenken dat het verenigingsleven veel meer aandacht moet krijgen. En de handvraag je zei van we kunnen het beste eens kijken of we misschien kunnen samenwerken met alle Schevemanse verenigingen. Dan kunnen we veel groter publiek bereiken en we kunnen veel dingen samen hier doen. En zo is het dus allemaal ontstaan. Ja, het idee van je kunt best de krachten bundelen wie dat je daar verein op zich overal probeert. Het is voor een laag gevallen eigenlijk omdat houden we normaal natuurlijk op CV met dat evenement nog, met de braderie. Dat is goed gevallen. En ja, de handvraag werd ziet dat we toch zelf weer doen. En ja, vereinen zijn er op zoek naar leden. Of het nu de zangverein is. Ja, of, je hebt een verein eigenlijk. Ja, de rennen. Ja, de rennen. Dus, en dat zou hij met een nieuwe impuls kunnen creëren. Ja, dat hopen we. En we zitten dan nu alle nu, had zich toch in verenigd dan nu? Ja, ik zal kijken als het niet van je is. Dat is de Schutserij Sint-Michael. De ACO, de Akelietenvereniging van Chevemet, dat is best wel een grote verein. De Sint-Peterskoer. De Harmonie Sint-Filomena. Koninklijke hoor. Ja, koninklijk. Ja. De voetbalclub VV Chevermont. Dan hebben we het Chevemethuis, waar een hoop instanties zitten, die hebben zich ook aangesloten bij ons. Van Sierschönwingen en de Stichting Leefbaarheidsfonds. En het Schevemanns Mannenkoer 1912. Ja. Koninklijk ook wel. Ja, daarom. Ja. En dan was ze alle nu wel een beetje beneden. Ja. Ja. En voor hand, je met het Floor Bosman doen. Ja. En 4 zullen door stadsdichter, door Wim Heijmans. Dat kunt ook. Dus dan zullen 4 muzikaal ondersteunen. Dus, maar dan hadden we de dag wel, want de is amzig, dat is 16 september. 2 uur af, waar begint dat? Ja, en waar is dat? Bij Olympia, bij de voetbalclub van Chevemet. En die doen bijvoorbeeld de René Tros, dat zal een kliniekje hebben. Bij ons kunnen ze op een instrument spelen. Zo had je er een verein die zich presenteren. Hadden een stand met flyers. Ja, en iedereen is welkom. Ook die paar vereinen die zich nog niet gemeld hadden, helaas. Iedereen kan zich melden. Wensen nog wel mee toe, er is alle plaats voor, maar voor wel ook, het is ook gericht op de eenzaamheid in de maatschappij. De lui die hing er de geranium zitten en zo. Ja, dit wisten wat ze aan zijn. Dus iedereen is welkom. Ja, ook de vluchtelingen, Oekraïense vluchtelingen van de Oekraïne, die werden eerlanen. De lui in de tiny houses, dus ja, je woont de maatschappelijke verankering. Volledig, iedereen welkom. Ja, dat kan alleen maar iedereen een vuur zien, natuurlijk. Ja. En dat weet je een gemütelijke nommerdag. Ja, ook. Maar we denken ook dat we op die manier een drempelvoet nemen bij de lui, dat ze op een makkelijke manier
kennis kunnen maken. Ja, en wat toch ook zo dat nu komen die misschien nog niet in een verein zijn en dan eens kijken wat kan ik alle nu op het cv met beleven. Ja. En wie deze dat dan, wie kiezen dat dan nu allerlei zeg maar BNE houden, wenn ze dan als cv met leeft, al die vereinen wel eens. Nou, die waren enthousiast, ja, rennen, ja, alle nooit. Maar we zien ons natuurlijk sowieso op door het jaar bij verschillende activiteiten. Maar als dan een soort bestuur dan is dat wel? Ja. Maar Ben Paulus, de voorzitter van de voetbalclub, dat is eigenlijk onze spokesperson. Ja, dat trekt de kar en dat zijn nog jouw afspraken. Maar dat durven we net op televisie? Of, ja, denk ik wel. Ja, je kunt het niet, voor de tweede versie. Ja, zeker. Dat is wel leuk om vervolg te huren. Ja, wel. Had vooral ideeën over. Dus, en dat ze ook resultaten zien. Voor al die inspanningen. Ja, en nu is het natuurlijk allemaal afhankelijk met het weer. Net zoals nu het weekend met de loge in het park. Kijk, 16 september, dan moet ze allemaal afwachten. Maar het is in principe van 2 bis 5 dat de vereinen zich presenteren. Kinderen zijn ook welkom. Luchtkussen, carousel, foodtruck, alles is geregeld. En van 5 bis 7 willen we dat eigenlijk nog evalueren. De derde helft was. Ja, je drinken met, wat wordt het, weinig lof, veel douche. Ja. Nou ja, je moet vast in het vierde, dat moet het werden. Met een jouw track, namelijk Lu Animo. Ja. Bij Lu Animo opwekken voor de vereinen. Ja. Het is een pilotproject, het is je kans uit en we hopen dat het slaagt. En dan kunnen we misschien kijken of we dat een vervolg kunnen geven. Ja, CV met left deel 2, 2.0. Maar nu iets, CV met left 1.0 op de 16e september, Johan Frans. Veel succes, jij daar mee werkt. Hartelijk dank. En bedankt voor het gesprek dat hij wordt. Bij de Beleefd Kerkrade Televisie, de 25e uitzending. Ja. CV met left 1.0, 16 september. Dus de hele middag je ziet in het proeflokaal van de brouwerij Rolduc, al is dat voor hij zitten, waar voor nu stond, dat is waar het beer je brouwen werd. Midden in een verbouwing, het is niet functioneel, dus ik kan niet zien wie het beer je brouwen werd, maar dat je binnenkort wel om je beuren. Absoluut, ja. We zijn bezig aan die verbouwing, we zijn Jans klinkt bij Jan in deze ruimte. En die ruimte zijn vertrouwen blijven en we zijn nu aan de laatste loodjes van de uitbreiding bezig. Ja. En we kunnen trekken op papier 1500 liter tot daar brouwen. Dus we hadden de hoofdlucht toe is nodig. Op papier, maar ook in het echt daar. Ook in het echt, maar de verzit in een oud gebouw en door de vloer die hij ligt, kunnen we niet meer kilo's opzetten. Op die manier. En daar ze niet meer apparaten neerzetten. En daardoor zijn we beperkt in de totale capaciteit. Zeg maar. Ja, maar 1500 liter ligt veel, maar is van brouwerij natuurlijk. Nou, 1500 liter is zeker veel, maar het geeft zich allemaal nog veel. 1500 liter is veel, want 4 ze zelf moeten drinken, maar als je iets verkopen, maar je hebt meer liter in. Genau. En daarom moet ze ook een goede productiecapaciteit hebben. Want voor zo'n product, dat worden ze een paar miljoen vallen, en wat stond voor hem, want dat is ook wel interessant om te weten. Absoluut. Rolduc had dus eigenlijk een jaar of 11 geleden hiervoor verheerd te komen, zouden leegstaande ruimtes en zo'n historisch correcte invulling. Sindsdien is brouwerij Rolduc eigenlijk geboren en verder verhoogd de naam van Rolduc. Met toestemming natuurlijk van het bisdom en alle nu. En verzond hij in het zustershuis, voormalig. Woonde hij voor boven de nonnen en die verzorgde eigenlijk een beetje over het facilitaire bedrijf van het hoofdgebouw. Ja, zeker. En daaraan is ook de naam van de blonde non ontleend. Want het is een blond beer en we zitten in het zustershuis, dus vandaar nummer voor de blonde non. Ja, en we zitten ook nog in de wijsserij. Hij moet voor je wijzen voor de Janse Abdij. Voor de Janse Abdij inderdaad. Hij moet de wijsje door, hij never worden opnames, Sintje-maat, interviews, Sintje-maat. Moet je strijgen en je mangelt en dat is nu een proeflokaal. Dus. Ja. En dit? Ja, en dit. Je boren daar. Ja. Wat had ze dan nu in het beerrepertoire? Voor brouwen een stuk of 12 verschillende beren, dus ik ga niet alle molens staan. Rolduc houden de beer wie vier komen en dat wordt Rolduc blond. Dan brouwen 4 noenvuurzen. Maar veranderen ook een dubbel en een trippel receptuur bij je schrijven. En er worden een paar beren die we als receptuur al houden en die vuur dat verheren en verhuizen. Ja.
Maar sinds waar hij zit is allemaal zulke verwarrend nadrukkelijk de verbinding met alles wat met Kerkrade te maken had. Voor vorig jaar voor het WMC beer je brouwen. Voor brouwen het Roda beer, voor Roda natuurlijk. En onder andere het Gaia Blond. Dus ja, alles kunt een beetje beer verbindt, dus dat wel een ja, en beer is natuurlijk ook, zeg maar, al in de geschichte al immer bij een abdij verbonden geweest. Ja, Hans nu hij vroeger ook beer gemaakt? Ja, hij is allemaal beer brouwen. De abdij is gesticht in 1106. Ja. En ik geloof in 1250 ongeveer is er iedere keer een vermelding van een brouwerij geweest. Ja. En door de eeuwen ook immer gebleven. Maar vroeger moet je brouwen met open vuur. Dus het risico op afbrennen wordt, dat is er een paar maal passeerd. Ja. Daarna is ook nog een brouwerij geweest. Is er ietsje wel kreeg, toen is het koper opgeëist door de Duitse. Ja. En sindsdien wordt je een brouwerij mee door. En we zijn eigenlijk 100 jaar speerder zijn we erin verhuisd in 2014. Ja, want ze dronken in die beer omdat ook het wasser niet echt gezond om te drinken was. Dat was zo'n beetje gelukkig, had ik wel eens geleerd. Inderdaad, dat was zo in de middeleeuwen wordt het wasser niet drinken. En doordat ze in het brouwproces ging scoren, wordt het wel veilig te drinken. Ja. En toen houden de beren ook een veel lager alcoholgehalte. Ja, Maar het is een geweldige plek op product. Geweldig om hen te komen hoor. En om hebben de Samstagmiddag die iets te komen drinken. Als het op iedere Samstagmiddag. We zijn iedere vrijdag, Samstag en zondagmiddag op. Ja. Allemaal met een paar standjes. En je moet genieten blijven. En dan kent ze om. Ja, natuurlijk. Dus ging niet af. Of je zich lekker maar dan kan zij schön spaceren en die ga je drinken. Dat is precies wat ik ken. Ja. Nou, het wordt echt. Ja, bedankt voor de gastvrijheid dan in ieder geval. Ja, we hadden nog geen beer gedronken, maar er is nog enig nog te volgen op de middag voor ons. En ik kan er nu eigenlijk maar aanbevelen, komt hierheen. Want het is echt ontzettend gemütlich. En bij de jongens van de brouwerij, Wim, veel succes. Dankjewel. Want dit wordt omdrieend. Jazeker. Misschien maar van onze opnames, echt waarom je brouwen werd. Ja, we zijn wel voor een plan voor in oktober het brouwhuis te openen. Ja. Dus daar zal nog een feestmomentje komen, maar dat duurt wel een beetje bij. Bedankt voor heel de Janse middag door voorzien. Dat door u verzorgd wordt. We hadden zij ontzettend gevreugd vanmiddag en vooral van een uur van de uitzending genoten had. Dit wordt de 25e uitzending van Beleef Kerkrade Televisie. En we zien dus nog terug. Dan is het al wel oktober. Zondag de 1e oktober. En dan is het de 26e uitzending. Bis dan.